vrij vogel. Dan moet je nou in de lucht kijken als het op wat zit, wat er boven hangt. Maar speciaal, je weet wat we dan ook kunnen. Ja, heb je dat broekvet mee? Dat broekvet, heb je dat mee? Ja, ja. Die kant op dan. En het wordt een ongelooflijk parkhotel. Wordt een parkhotel. Al dit is de groep die Nederland. Man die deze week al eerder een etappe pakte in zijn eigen Friesland. Maar dat nu ook gaat doen in Limburg. De man van Parkhotel Valkenburg. Hier is Wim Stroetinga. En dat betekent dat de burgemeester mevrouw Dasker en de burgemeester de heer Gelle gezamenlijk richting Wim Stroetinga gaan om hem de prachtige truien van de gemeente op de ranke Friese schouders te gaan hangen. En dat houdt dus in dat het een gezamenlijk gebeuren is van de gemeente Bezel en de gemeente Brugge. En dat betekent dus dat hier de samenwerking in optima forma plaats wordt gegeven. Twee burgemeesters waarvan er één vaderdag heeft, want dat is in Duitsland vandaag. En de ander heeft bijna moederdag, omdat ze Wim Stroetinga mag kussen. Helemaal voor elkaar. Dan zetten we de burgemeesters erbij. Aan de beide zijden. En onze burgemeester die kust gewoon. Hatsi flatsi. Daar doen we niet moeilijk over in Limburg. En dan vraag ik aan de burgemeester om erbij te gaan staan. Dan hebben we een prachtig mooi plaatje. Met Jeff Vermeulen, Koen van Melvoort en Wim Stroetinga.